bedoeling is om dat je die kastjes die naast hem komen, die worden uit Ameland gebracht. Er zit een koningin in die dan net bevrucht is. Is een lietsvolkje, maar dat zit toch wel om de 4000 bijen, denk ik. En die moet dan binnen 14 dagen bevrucht worden op Ameland. Dus die kastjes die het nou uitladen binnen, zit iedereen hartstikke spannend. Hut naar huis staan en zien van hoe is het rond, want dat is verschrikkelijk belangrijk. Maar als ik hier, er gaan al bijenvolken die gaan uit Ameland daar. Dan denk ik, zullen we ze gaan op vakantie? Ja, maar dat gaan ze net dus. Het is echt een bevruchtingsstation, staat het dan hier. Je komt ik overal de meeste waaien. Je wordt net uit België, maar ze zijn al gauw als Belgen. Duitsland, soms wel 400 kilometer in Duitsland op. Belgische bijen? Ja, Belgische bijen. En het wordt Ameland erbij en verzeld, want daar vindt de bevruchting plaats. Bent u nu ook blij dat u ze weer terug heeft? Ja, zeker. Ja, is dat wel een fijn gevoel? En nou is het hopen dat ze goed bevrucht zijn natuurlijk. Ja. Want wat wordt nu het vervolg? Want ze komen nu net van de boot. Wat gaat er nu gebeuren? Ze gaan nu naar de plek bij mijn huis. En dan zet ik ze open. Gaat er nog even een koninginnenroostertje voor. Te voorkomen dat een andere daar de koningin zou bevruchten als ze nog een keer uitvliegt. En dan kan ik er verder mee doortelen. En waar gaat de route zo meteen naartoe? Wat is thuis? Naar Lelystad. Ik denk dat dit zelf gemaakt is, hoor. Ja, zeker. Ja. Köln. Komt weer. Perfect, hè? Mooi. Ja. Maar die rozen, maar ze zijn al weg. Ik ben even de constructie van een collega imker aan het bewonderen. Ja, precies. Dit is de creativiteit die hij heeft. Kennelijk had hij die zelf maken, een perfectionist. Mij nog een mooi hoesje droer, prachtig. Ja. En wat is nou de reden dat je hem hier als imkers al je bijeenkomen hier, zo vlak bij de boord naar het Ameland? Nou, het probleem is natuurlijk dit met ooier imkers die het eisen stellen aan een bepaald type bij. Hè? Zachtaardig, hege opbrengst, ziekteresistent, al dat soort zaken. En als je ze hier op loon vleren laten, dan weet je net wat er gebeurt. Hè? Dus we hebben in wezen een ras, bukvast. En we willen ik werd er ook bukvast bevruchten laten. Dat kan op loon net. Dus vandaar een isoleerd eiland werd alleen nog maar onze daden binnen. Het geluk is eigenlijk van William Fjeld wordt hier altijd zierig en koud. Dan denk je, nou dat wordt niks, maar die bevruchtingen daar, dit is waar van niks. Op die eilanden is toch altijd wat beter waar, dat is heel apart. Dan komen de meeste keer denken ze, nou dit kan nooit goed komen wezen. En dan valt het toch wel wat daar. Maar we kunnen wel stellen, het stekt nou. Het stekt in 12 opzichten heel erg nauw, ja. Ja, het moet precies zo en net anders. Wat een boel sleutels. Ja, dat is ook echt. Dat is heel veel sleutels. Ik heb een couriersdienst. In postbussen bezorgen. En pakketten bezorgen binnen Sneek. De heeft de auto aardig vol. Dat dacht ik. Die is vrij vol. Goedemorgen. Hoi. Goedemorgen. Goedemorgen. 2 bakjes voor ons? 2 bakjes. Komt Patrick hier alle dagen? Ja, alleen nog Menjes net. Want Menjes komt ook in post binnen. Hoi. Hoi. Oké, nou die schermen, zal ik je daar nog even over terugbellen vanmiddag? Hingen ze echt continu aan de telefoon, Patrick? Ja, op dit moment is dat wel even zo, ja. Dit was voor in de beamer verhuren die ik er ook nog bij doe, zo nu en dan.
Dus de bezorgd pakketten en de verhierst beamers? Ja. Voor aan bedrijven en dat soort dingen. Dorist, wat moeilijk. Ja, klopt. Hoe komt dat? Vanaf bij mijn geboorte ben ik spastisch. En door een hersenbeschadiging is dat gekomen. En zuurstofgebrek. En daarom loop ik zo moeilijk. En is dat een nadeel bij die werk? Een nadeel? Ja, ik kan niet zo snel als een andere. Ik loop moeilijker. Het kost meer energie, maar vind ik het nou een nadeel? Nee, want ik vind het leuk werk. Dus ik heb er veel plezier in. Dus ja, nadeel? Nee. De kerst er goed mee omgaan? Ja. Ja, je moet proberen zo goed mogelijk met je handicap om te gaan. En daar heb ik voor mijn gevoel toch een aardige weg in gevonden. Hey, goedemorgen. Goedemorgen. Kijk eens, de post. Dankjewel, alles goed? Ja, met jou ook alles goed. Dat is niet te veel vandaag, Patrick. Nee, dat is niet heel veel. Dat schiet niet op. Zo zorgen dat hij vanmiddag weer vol zit. Oké. Ja. Hey, tot vanmiddag. Hey, succes. Hoi. Gefeliciteerd hè, met deze dag. Het is een bijzondere dag. Bedankt. En vele jaren in gezondheid erbij. Hè? Wij hebben koffiekleer en we hebben er wat lekkers bij. Wist je Joert? Ja, inderdaad. Ik ben jarig vandaag. Nou, gefeliciteerd met je verjaardag. Bedankt. Nou, van harte hè. Bedankt. Veel jaar erbij.